even lekker aan de koffie, eventjes pauze. En ik zat zo te bedenken, wat zal ik daar eens bij nemen? Een stroopwafel? U hebt een gevulde koek? Ja, daar kan ik misschien niet tegenop. Of wel, dat zou ik me zo kunnen. Ik heb in ieder geval een Lindt chocolade en een hele aparte. Ja, druk nou niet weg. Blijf nog even zitten, verdorie. Nee, ik weet dat ik dat elke keer zeg, maar toch is het toch elke keer zo. Want het is een stracciatella en het is nog wel een limited edition. Zie je nou wel dat ik gelijk heb. Dus eigenlijk heb ik een witte stuk chocolade met kleine bruine stukjes chocolade erin. Nou, is dat apart of is het apart? Weer die mooie luxe Lindt chocolade verpakking dan. En ja, toch vind ik het een beetje apart. En waarom is het apart? Nou, je ziet dan een bolletje ijs van het stracciatella ijs. Dat kennen we allemaal met een krulletje chocolade. En het blokje Lindt chocolade eronder. En wat doet het bloemetje er eigenlijk? Vraag ik me af. Het leidt alleen maar af. Toch of niet? Maar goed, de achterkant maar. Dezelfde. En hij kijkt weer over de toonbank heen. Misschien heeft hij wat gevonden of is hij wat verloren. Kijk maar. Het is een eigenaardige man, in feite. Hij is een beetje aan het gladstrijken misschien of iets dergelijks. En volgens mij heeft dat ook een betekenis, iets gladstrijken. Ja, het komt uit Zwitserland, Italië, Oostenrijk. Ja, dan weet je dat maar nooit natuurlijk, hè. Wat ze daar allemaal doen. Ik ben trouwens ook nooit op die berg geweest om dat te controleren. Over controleren gesproken. Ik ga eens even lekker controleren hoe dit chocolaatje smaakt. En hoe het eruit ziet allemaal. Net als andere chocolades heeft het een folieverpakking aan de binnenkant. Nou, wat dit wel erg grappig is, is de wikkel. Alsof je een cassette openmaakt. Dan de folie eruit halen. Of losmaken. Dat gaat wel een beetje lastig. Dan ziet het er dus zo uit. Oh kijk, dat is gezellig zeg. Het is niet zomaar chocolade. Nee, ze hebben er zelfs donkere stukjes chocolade erin gedaan. U ruikt het niet. Wat zou de afstand van mijn neus ongeveer zijn? Ja, u weet natuurlijk niet hoe groot mijn neus is. Het is toch wel 40 centimeter ongeveer. Ja, niet mijn neus, maar de afstand van mijn neus tot de chocolade. En ik ruik behoorlijk naar de vanille. Tenminste, ik ruik vanille. Niet dat ik naar vanille ruik, nee. Dat heb ik trouwens ook niet gecontroleerd. Maar goed, het ruikt ontzettend lekker. En dan weet u waarschijnlijk ook al dat ik niet zo'n erge witte chocolade fan ben. Misschien wordt het ooit een keer. Ik ga proeven. Zo, dan kunnen we nog eventjes naar de chocolade kijken. Kijk er maar even naar. Ben er nog hoor. Sommigen zeggen, chocolade is chocolade, klaar, basta. Dan moet je gewoon opeten, niet over praten. Anderen zeggen, ja nee, maar chocolade is de ene chocolade, de andere chocolade niet. En zo ben ik dus eigenlijk ook. Over het algemeen is witte chocolade heel erg zoet. Zo zoet dat het bijna aan je gehemelte pijn gaat doen. Of dat de vullingen eruit springen. Of
juist veel te vet. En er zit weinig smaak aan. Dit is gewoon een hele wereld van verschil. Als je überhaupt niet zo'n fan bent van witte chocolade, word je het wel van dit stukje. En dat is echt waar. Dit is, al heb ik niet zo, ben ik niet zo'n fan van witte chocolade, wel de lekkerste die ik ooit gegeten heb. En dat is echt serieus. Lindt heeft het dus weer gedaan. Als je het kan vinden, niet gelijk naar de winkel toe lopen. Of juist wel, je weet het, het is een gelimiteerde editie. Dus waarschijnlijk vind je het nu niet meer. En anders gewoon meenemen. Dit was chocolade van Lindt. En ik ben Goliath and Jealous, die het lekker op gaat eten. Ik wens jullie alleen nog een fijne avond. Tot dan.